mag ik die nummer hebben? Is het Duits of zo? Welkom bij Wat Zoist, het programma waarbij we testen hoe virus komt door de Friese taal buiten de provincie. Dit doe ik, Linda, samen met Janne. Maar hoe gaan we dat precies testen? Door elke week een verschillende opdracht uit te voeren in een andere provincie. Joet is de beurt on grens, uw buurprovincie. Laten we zien wat de opdracht Joet is. Versier binnen een jelloeren zo vol mogelijk man en score hun telefoonnummer. Gebruik je natuurlijk echt de beste openingszin voor. We moesten zelfs alleen nog Fries praten. De verliezer krijgt een leuke accessoire. Misschien is het een mooi wollen man om de haak te slaan. Ik vind het wel een leuke opdracht. Viest? Ja, Nou. ik denk gelijk allemaal versieren. Hoi! Gooi, dan maak ik maar gauw. Ik denk dat ik maar op zich in mij lange, gespierde man, donker hier of zo. Ik hoop dat ik het vinden kan. Hey, ik ben een telefoonbekend meisje, maar ik mis er nog eentje. Maar ik misschien niet van dit? Nee, bedankt. Hey, maar ik deel vrij. Hoi. Had ze al een vriendin? Ja. Ja? Ja. Oké, nou dan ga het door. Jammer hè? Ja. Hey, maar ik deel vrij. Nou, het gaat nog net echt tot slitjagers. Misschien mag ik een andere tactiek bedenken of zo. Ik kan met erin naar een café gaan. Hey jongens, ik doe mij jongen een soort van wedstrijd, een soort van challenge en daar heb ik een telefoonnummer nodig van hier. Die kan de Fries? Het zal lastig is net al. Ja, het is op zich best wel lastig voor gewoon Groningers om Fries te verstaan. Ja, maar dan precies het nou wel wat ik zei. Ja, ik versta het wel. Ik kan het onderrafelen, ja. Ja, ontrafelen. Ja. Oké, nou dat is al best goed, maar is er misschien iemand die zijn telefoonnummer voor jou? Mijn tactiek voor jullie is om gewoon die allerfoutste openingszin te gebruiken. Want ja, versier ken ik net. Hoi, mag ik vrije? Ja, wat zei je? Mag ik vrije? Oh ja, in het Fries. Nee, dat ben ik. Ja, je mag het vragen. Ja, ik ben namelijk mijn nummer kwijt, dus mag ik die voor jou? Ja, welk nummer? Mijn telefoonnummer ben ik kwijt. Oh ja, nee, daar kan ik je niet mee helpen. Denk ik. Nee? Nee. Nou, dat is jammer. Dan wordt toch slecht mooi werken gewoon. Ik ben mijn telefoon kwijt. Ja, Suus, wij kunnen bellen. of ik jou kan bellen. Ja. Je bent echt je telefoon kwijt. Nee, dit is gewoon... Vrije. Ik versta een beetje Fries, maar ik spreek het niet. Dat doe ik helemaal net. Als het maar een beetje stinkt, hè. Ik kan namelijk net zo goed tellen. En ik heb toen helpen maar die telefoonnummer. Shit, dat is wel heel smooth hoor. Ja, die nummer. Oh, legit Ik mijn nummer? Ja, ik moet zo snel mogelijk, zo vol mogelijk nummers inzamelen. Oké, nou, ik heb hem uit mijn hoofd toevallig. Oh, nou. Opschrijven ook nog? Ja, dan moet ik hem wel noteren. Ik moet wel al die nummers bij voor hebben. 3439. Oké, nou, dankjewel. Nou, alsjeblieft hè, zes mee. Hoe lang zijn jullie begonnen? Nou, ongeveer een kwartier nou. En wij zijn de eerste 4. Nee, echt wel heel veel mensen gaan nee zijn. Shit. Ja, Kies me er wel weer al, hel hè? Als Esther en zo hier zaten, dan zouden die echt gewoon denken van... Die hadden gewoon helemaal meegepraat. Ja. Je was de hele rij dus mij omrennen. Wat? Nou, bedankt. Yes, dat is nummer 1, 2, 3 en 4 in één keer. Best een succes. Hey, mag ik misschien die nummer hebben? Mijn nummer? Ja. Hoezo? Nou, wie door een wedstrijd en waar dan de meeste telefoonnummers verzameld. Oh, oké. Ja, is dat goed? Ja. Ben je Zweeds? Sorry? Ben je Zweeds? Nee. Nee. Mag ik die op die jas? Oh, ja, dat- wel? Super, Nou, dankjewel. Ja, geen probleem. Oké, ik ga de winkels hier een beetje in de gaten houden. En er is één winkel, dus je deelt voor knappe man, als je gaan naar binnen. Dus ik hoop dat ik daar maar even opwachting in. Man, mag je maar vrije? Ja, doe maar naar hem. Ik heb deze boek. Het is eigenlijk heel makkelijk. Ik ben namelijk een telefoonbekondigd en ik wil graag je nummer.
Nee, ik kan het niet maken thuis. Nee? Oké. En jij ook niet? Want wat ik had nou te hebben, dat is in en niet triest. Dus ik loop maar even om me heen zwemmen tot al in de Oh shit, daar hebben we Janne. Zal ik eerst eens jij roepen dat zei je? Ja! Jana! Hey, meid, hoe gaat het? Nou, ik ben direct zo blauw als jij, zo blauwtjes zeggen. Echt real? Ja. Nou, dan was het beter in best, maar want het gaat weer met je best goed. Nee, bij mij net, ze willen alweer hun nummer niet, Jan. Oh, het is dan wat. Ja. Nou ja, mag ze maar in die best, al meid. Ja, dat doe ik. Doeg, hoi. Ja, daar is je telefoon al in de hand. En ik heb toevallig die nummer nodig. Wat zuist? Ik heb die telefoonnummer nodig. Ja, dan staat mijn telefoonnummer nodig. Nou, ik moet zo snel mogelijk telefoonnummers zien samen. Maar zat ik jij, wist ook Fries. Ja, ik ben Fries plus zang. Oké, maar wat is zo als Fries dan in Grace? Ja, ik studeer. Dat studeert je? Oké, en wat studeert? Journalistiek. En dat was vast net in Fries? Nee, Engels zelfs. Engels? Ja. Oké, dus dan ben je eigenlijk dagelijks net heel veel met Fries bezig? Nee, dat soms wel een beetje zeer. Ja. Ja, zeker. Maar dan moest je mijn nummer hebben. Ja, had ik ken wel. Ja, dat ken wel. Nou, had ik mijn telefoonnummer uit, dan ken ik het nummer. Ja, dames en heren. Oké, 06. Als er hier Fries proef is, dan wist je het Ja, kom maar op. Wat mag ik dan voor je? Nou, daar hoeft helemaal niks van. Oh. Dan krijg je namelijk van mij een hele mooie sticker. Oh, doe maar op het jasje, Ja. succes. Ja. Nou, dat is Friesproef. Dankjewel. Alsjeblieft. En dan is nog op contact met mij op of zo. Ja, natuurlijk. Oké, nou, is goed. Oké, dankjewel. Ja, bedankt. Hoi. Had zo ik een kaart van mij, had ik verdwaald in een even. Wat zei je? Had zo ik een kaart van mij, had ik verdwaald in een even. Een kaart voor. Een kaart voor je, hè? Maar eigenlijk ga ik wel even die nummer. Ik snap niet hier, joh. Ah, maar ik die nummer ha. Is het Duits of zo? Is het Duits? Speak English? Ja, een Nee, beetje nee, raar. nee. What you speak? Ja, ik woon Fries. Dat doet best Friesland pop. Oh, Friesland, joh. Oh. Wat moest hebben, popke? Ah, en, Dan zeg ik, ja, een popke, toch? een telefoonnummer. Nou, zie telefoon. Oh, wil je mijn telefoonnummer? Ja, Oh, maar dat? ja hoor. Hey, niet stalken, hè? Nee, Oké, nee, is goed. maar ik misschien even Een patatje? Ja? Jawel. Ja? Oh, dat vind ik aardig. Dankjewel. Mag ik misschien die nummer hebben dan? Sorry? Mag ik misschien die nummer hebben dan? Ik weet niet dat ik... Wat? Nou, een nummer, weet je wel, maar een cijfer en zo, 1, 2, 3. Praat je Nederlands of? Nee. Nee? Nee? Liek het Nederlands? Dat is wel leuk, hè? De bruine moet uitleggen in het Nederlands. Mag ik die nummer misschien? Of je mijn nummer mag. Ja. Ja, je mag mijn nummer hebben. Nou, dat vind ik heel leuk. Tuurlijk. Nou, bedankt Oké. en Nou, graag goeie gedaan. dag nog. Ik wacht op je telefoontje. Ja, goed. Ik ben een telefoonnummer Google en ik heb telefoonnummers nodig. Mag ik die van je? Ja, hoor. Ja? Ja, 42, Waar? 52, 06. Kijk eens. Dankjewel. Als u. Hey, bedankt hè. Ja. Nou, Linda, het zit erop. Ja. Hoe is het gaan? Nou, ik ben toch sinds dat het aardig zinvol. Ja? Ja. En bij jij? Nou, die beter dan ik toch, ja? Ja? Hoeveel hast? Nou, zoals Cassian, jouwe. Jouw in totaal? Ja. Nou, ik ga er 8, zoals ik zien. Of verdorie, dat is wel het doelen. Dan, Is wel weer duidelijk waar het gaat plannen. ja, ik wil benieuwd eigenlijk wat de straal is. Oh, nou leuk. Ja, mijn sterren van nou dus mij omrennen en dan lukt het man, zie je een vaste stik hebben. Ja jongens, ik heb alleen. Ik heb geen man versieren, dus dan ben ik er zelf maar in. Oh, maar nou moet ik natuurlijk vrouwen gaan versieren, geen man.